me. Help me, nigga. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Welkom terug op mijn YouTube channel. Maak zoek om te liken en subscribe. Dus aan mijn post notifications en nog video's. En ik vind jullie kijken met een subscribe. Zo, ja. En vandaag, die gaat nog een reaction visie. Mijn zuster gaat samen luisteren. Zo, ik weet van jullie. Zit hier, maar zit hier, ja, zit staan ik aan. Wie hier wil staan? Kan ons die play net zo niet? Evangela wat ze nog gedaan heeft, maak ik wil één ding. Dat kan niet. Pretty little baby, I'm looking at you. Pretty little baby, I'm looking at you. Nou, een was een eigen was big in het day. Wat? Wat is die? Wat is hij? Woeken laat zijn, wat is hij? Wat is dit zo? Tata no begin my little baby. Nee, hij is altijd zo. Wat? Hij is altijd zo. Kan het al klaar hier zo. Die song nog eens begin nog niks gezien nie. Play it, but for me, Lamos, I kick us a movie, I blame ze van mij en I wil ze bekleed. Hij was een eigen was big in het day. We geheerd met iets mogen blij. I kick us a movie, I Lamos, I kreeg ik blame en I wil. Span het, hoe kan ik spin met een beat, of lam in een beat, en met jou, die gaat blame me voor alles. Soms dan staan ons dan op met broeieren, hij is diep in van kwaad, hier is CD's. Sinds hij was in die community. Hij was in de community, hebben die mensen zien Dat de is te veel staan. language. Die language is te veel. Wat de language? Die language. Vloeken. Too much. Wat is too much? Wat is die? Wat? Die song is nog niet begin met klank regie. En hij voelt my little baby. Nee. Cut it off. Moet ik hele stuk uitkat? Ja, cut. Maar kijk, hij is bij school, kijk hoe staat hij man nou. Kijk, hij zo. Wat is hij? Kijk hier, wat is hij? Ik heb opgestaan, nou ik gevallen. Een stambel is nog niet opvalling. Ik zie toe wat baby zijn wit en ik sally. Waar hij bij zijn wit en ik smaluk. Zij zijn niet één wat had gloeien naar brazen. Zit ik aan hier, zie één wat smal toe. Hij is met die family, ja wijs ik mijn wallet. Hij is normally tussen die collets. Mijn phone is nou afgegaan, notificatie. Is Wie is die? Wat is die met die? Wat is met die met die kip? Die kip is wat is hij? het gewoon zij gaat sport toe. Dan gaan namens zijn familie. Dat is niet kallen, dat is niet normaal voor me. Zoals is wat? Zo wat lijkt hier, wat daar is nog niet kallen. Onze kallet. Je helpt me niet, je helpt me. Notifications zoals iemand wat daar nog op belt. Kijk of het bobbel is wat nog gespinnen op mij en Wat zei je? Mijn phone is afgegaan. Notifications, iemand had gebeld. Kijk hij maar. Zij moet luisteren wat die mensen zeggen. Zij zegt, kijk hij om. Maar die song is hier lekker niet. Want die mensen dan Afrikaans. Zij moet luisteren wat die mensen zeggen. Doe net Haiti. broei king moet het geloof. We stikken die gamers is glue. We zijn animals binnen de Wat jij zei, we stikken die games als glue. We stikken die games als glue. Weet je wie is hij? Hij is culture gang, hij is culture gang. Daar is nog iemand die... Hij met zijn zit in die spur. Met zijn familie. Dat is niet culture, hij is niet normally. Ik zit niet naar de lijf van je kunnen zien. Die kan gaan laten ik stress. Doe naar logos om uit om te log op je zoom. Als ik op zou zien loop ik aan mijn bro. Hij gaat mijn broers aan uit om te moeren. Hij was aan gisteren toen phone ik met Dani voor een case. Het is nog alright. Ik maak me eerlijk eet voel ik fight al met demons. Ik fight al met vrienden die fakes. Wat wil me gewoon Wat zei je? Het is maar gebjal. Toen vraagt die ma, zei alright. Toen zei hij niet. Hij fight met zijn demons, met zijn vrienden, wat die fakers. Hoe ja? Hij moet praten, Kijk, hij staat Dus ik wat fake vrienden. Het is fake vrienden.
2. Like baie goed is hier op my, but die hate en hy noem as ek kan survive. Easy en met soek lights. Hy sien nou is vanaand. Hy was aan laat, ek wil sy aan vir my koffer maak en ek wys aan kan nie so right. Sy kan my maat, my broer, ek waar nie vat saam my goed is ook samen so right. Want ja, sy wil vir hom vermaak het, toe sê hy nie so geit, sy kan maar gaan. Wat? Die meisje wil hom vermaak het, ne? Toe sê hy nie so geit, vat my goed. Nou kan sy niks praat, staan nie. Wat sy nou ek moet hy die so, ha? Wat sy ek moet hy? Nee, Ek hy nou. Vat al die goed is wat sy ook gekoop het, wat baby gelost het my nights. maar hy sê, vat jou goed wat sy gekoop het, maar ek soek net my Nikes, los my Nikes. Sy by post, ek wil die song luister. Maar sy sê as hy regie. Nou, as ons regie. Sy soek jou meisie, sy sê by my nie, sy weet dat ek fokkie met fake shit. Sy sê by my nie, my hart was hier gesnui nie, hoe kan sy hier? Hy man sê, sy sê by my nie, my haar is gesnui nie. Nee, is klaar. As ons lekker nie. Nou, wat dink sy nou? As ons lekker nie. Sy moet jou recap nog gee ons nou vir die mense. As ons recap. Jou recap wat sy van die song gehoord moes nou. Ek het nie van die song gehoor nie. 1 out of 10, wat gee jy? No. 0.0. Maak seker om te like en subscribe en turn on the notifications. Sien julle weer voor, man. Help me! Help me! Nigga!